Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs. Goeiemiddag. De hazen die het verdacht wordt van ontucht vregen jongeren om oer zijn nekende lichaam te rennen. Dat het justitie moet bekendmaken. De 22-jarige verdachte noegen meer dan 30 jongeren bij hem thuis uit. En hij filmen wat er dan gebeurde. Het betreft hier handelingen die bestaan nu dat hij jongens op zijn lichaam liet staan. Onder andere ik op zijn geslachtsdeel. Daar helle hij een bepaalde genot uit. En wij vinden eigenlijk dat we dat scharen moeten onder het juridische begrip ontucht. Want we vinden het niet in overeenstemming met, zodat zo mooi heet, de sociaal-ethische norm. De verleging van de oerdrachtsbelasting heeft wel degelijk effect op de huizenmarkt. Dat concludeert de Frieske afdeling van de NVM op basis van de verkoopcijfers van het derde kwartaal. Dat wijt ik toch echt aan de overdrachtsbelasting. De mensen toch echt dat setje krijgen om echt erop te zetten, om te kijken. Vooral het zuiden en het midden docht het weer goed, maar een tanname van haast 30 en 20%. Andere regio's binnen stabiel of zitten in de min, lieken ze het noordwesten. In Trochsneed is er een groei van 0%, omdat er in totaal maar 1 huis meer verkocht is als in het vorige kwartaal. Alleen nog had de Iepenbieren en christelijke squalen onder 1 dak komen en het onderwijs in Kolm nog toekomst. De gemeente wil daarom nieuwe onderwijscentra bouwen, maar plak voor het voortzet- en basisonderwijs. Het mengde onderwijsproject is gevolg van de bezuinigingsmaatregels van Kolm. De gemeente wil dit jaar liefst 1 miljoen euro minder uitjan. En dat betekent dat er geen geld is voor nijbouw van bestaande squalgebouwen. Die binnen zo'n alle gebreken en klachten al lang afskreun. Alleen nog het christelijk en Iepenbieronderwijs met elkaar in 1 nieuw gebouw willen, zocht de gemeente toekomst voor het onderwijs in Kolm. Dat zou toch geweldig wezen dat we dat door zo meer in Kolm en in jou horen kunnen. Want die ben maar een plak ha en het liefst mooi dichtbij, is veilig en dan kun je goed opleid worden voor de toekomst. Bij Verslavingszorg Noord-Nederland verdwijnen het komend jaar 120 banen. Dat is het gevolg van de bezuinigingen die het Rijk de verslavingszorg opleidt. Een bedrag van maar 6 miljoen euro. Verslavingszorg heeft 8 vestigings- en spreekuren in Friesland. Een paar daarvan zal sletten worden. Het is nog net bekend om welke vestigings het gaat. De organisatie gaat ervan uit dat er geen dwongen ontslagen vallen zullen. De problemen op het kerkhof van de hervormde kerken van Heijen binnen oplost. Landschapsbeheer hier een dikke laag grind op een padenlijn. En daar trok groen rolstwallen en ik de baar met de liedkisten erop verst. Landschapsbeheer het vliedenwieken een liedslaagje grind voorthellen, maar het holp onvoldoende. Het watteldoek werd nou onder het grind hellen en daarna werd het paad ongestampt. Zo'n 200 Frieske huisdokters en assistenten demonstreren joet in Amsterdam in de bezuinigings van het kabinet. Patiënten die joet belly kunnen te jaren krijgen dat ze naar de dokters wachten of naar een oorendokter toe moeten. Bussen vol met huisdokters zetten van de morgen aan naar de rij in Amsterdam. 130 miljoen euro bezuinigen, dat is te bot, vinden ze. Het budget minder huisdokters en langere reistijden van patiënten. Minister Schippers van Volkszoen zei dat ze de actie begrijpt, maar zullen de huisdokters net van bezuiniging sparen. Nooit takken meer kunnen mogelijk wel weer geld hinnen. Ze heeft het adagium, ik haal het daar waar er overschreden is. En kijken we naar het budget huisartsenzorg, dan is dat al sinds 2007 gelijk. In totaal binnen er 8000 huisdokters en ondersteunend personeel bij in Amsterdam. Na een aanwezigers van zowat 20 jaar binnen zo'n familie weer otters in Aardeveen. Ze zijn uitzet in het gebied van het Frieske Geer. Het gaat ten eerste om 3 otters die als wees voelen binnen in de Rotte gemeente. Onder tasjenteer van een soort passen en help van de deputaire Johannes Kramer willen de otters in een bestelauto zetten. Een hele spannende dag, ja. Maar ik zie er echt naar uit dat die in loskomen. Naast de treien van Joet willen de komende weken nog eens 3 otters uitzetten in de Aardeveen. Het doel is dat de beesten haar voortplanten en zwaar voor een grote populatie. De otters hebben al eer een stuurder gekregen, zodat ze op afstand volgen worden kennen. Het waren er nog. Joen en vannacht hield het meer buien, maar zwieren vinstjetten en tonger. De temperatuur komt tussen de 8,5 graden te lezen. Morgen heerst bewolking en stormbuien, letter geregeld zinnen en het wordt een gratis 14. Maar een matige ontstwarmige en noordwestenwind is het morgen een echte yes-dag. En dan zag je deze kwartier dadelijk hier en ik meld me met meer Friesnijs aan om 6 uur.